Hoi, ik ben Tiemen. Ik vind de Nieuwe Oosterstraat hartstikke leuk. Er is hier altijd heel veel te beleven. En de kunstatelier Smoel is hartstikke leuk. En de winkels en het publiek. En wat hebben we nog meer? Reisbureau heel dichtbij. En die verbouwing van het nieuwe provinciehuis vind ik hartstikke leuk. Nou, dan mag ik het zeggen. Ik ben Harry Sinus. Ik woon in Gouwen. Ik heb altijd in Huizum in mijn jeugd doorgebracht. En ik mag graag Huizumers praten. In plaats van Geer Friesk. Want Huizumers met een net vergeten. Nou, het is hartstikke leuk. Je kent er met z'n allen hartstikke goed heen en gaan. En het is nog mooi weer, hè? En je ziet een heleboel Leeuwarden kunstenaars. En ook een protter Leeuwarden kunstenmakers. En hele mooie dingen. Maar misschien komen ze ook wel van buiten Leeuwarden. Goeie met jou hier en tot ziens.